Twee lieden hier weer de boot al klaar. Nou, en toen komen we op het laatste moment net mooi aan, omdat we krek als horenteams nou bijvoorbeeld krek de proloog net konden varen. Dus en nu hebben we 2 jaar gewoon om dus, de zaak een beetje uit te testen en we hopen dat we het nou beter van me kunnen hebben en we hopen dat het er nou een keer uitkomt. In ieder geval, dat is dus steeds met een vleugel. En dan wordt de boot wat optilt tot er vleugels uit het water. En daarvan is dus, mensen die er echt verstand van hebben, die hebben dus berekenen dat je op die manier dus maar minder energie kan verliezen dan met een gewone boot. Ja, dat ligt er. Nou, ik ben wel een beetje zenuwachtig. Het komt vooral door het wachten. De hele tijd hier maar wat stil zitten en zo. Ik ben wel wat onijsberig geweest. Dus, maar nou ja, nu in de boot en nu zal ik even varen en dan hoop ik dat de zenuwen wat overgaan. 3, 2, 1, go! En we zijn los, dames en heren, met de eerste etappe van de Dong Energy Frisian Solar. De kop is er al, ja. Precies, ja. Dan wil je wie steeds komen, want... Jan, ik heb net gehoord van Henk de Jager dat er een boot verkeerde kant op vaart. Oké, team Andela is verkeerd gevaren. Die gaan we nu proberen te bereiken, want dat doen ze nu al bijna 3 kwartier. Ze zijn op weg richting Drachten, heb ik begrepen, dus dat is de verkeerde kant op. Ik dacht dat ik onder het spoor door ging en dat ik goed zat, maar dan bleek dat ik al 2 keer onder het spoor heen was gegaan. Ja, nee, maar kijk, dan vaar ik straks naar Sloters vaar ik zelf. Ja, Ja. en ik denk echt dat er een navigatiesysteem in moet. Dit lijkt er nog het probleem te wezen. Ja, dit zie je het om de rechtervleugel heen en daardoor kwam er rust naar meer uit het water bij. Dan komen we net met vlingen. Joer dan de eerste echte etappe van de Frisian Solar Challenge. Van Lauwert naar Snits. Ja, wij hebben een route die uit 2 gedeelten bestaat. Wij komen van Lauwert en vorige keer hingen we altijd Snits als finishplek. Maar we wilden de routes langer maken en toen hebben we besloten om Sleert als finishplek te nemen en Snits als herstartplek om te verzamelen. Dus de eerste dag is de route krap om 50 kilometer. Maar een tussenstop is de tijdsregistratie 10 gewichtig. Maar high-tech materiaal wordt die bijhouden. Vervolgens komen ze dus hier aan en dan klikken wij dus de nummers voort van boord die komt dan. Je komt dan boord aan, dus ik in één meer ondergaan. Welk nummer? Deze 51. Dat wordt 1224. 14. En nou ja, zat je hem zeggen, wij krijgen dan de nummer even terug, die tikken wij in. En ik deze eindtijd, die werd meteen terug stuurd naar de hoofdcomputer. En deze shirt dan van, nou ja, hoe gaat de volgorde en op basis waarvan we het aan starten is mij op dit moment nog net helemaal duidelijk. Of het nou volgens de startlijn van de morgen is of van de tijden van nou, maar dat weet ik dus zelf net. Als wij hier aan het klaar zijn met finishen, gaan wij dus naar Sleertaal en dan gaan we dus de die finish. En dan doen we dat hele proces weer hetzelfde.
En daar binnen de boys van het Marno College uit Bolzert Ekbinnen die snits. De winnaars van de sprint. Ik kon best wel het varen, ondanks de eerste wolken van de morgen. Het klaarde al wel een beetje op en voor de rest al wel wat schapenwolken en dat soort dingen. Maar volle zinnen, dus het varen. Ja. Had je enig idee na die eerste etappe wat het klassement nou is? Volgens mij was het tweede binnenkomen. Maar ja, het gaat op tijd nou, dus net op volgorde van binnenkomen. Dus ik kan er moeilijk wat zeggen zonder te met de gissen. Nou is vanzelf het grote geheime wapen van Jum Juster wie het uiersalf onder de boot. Dus nu is de hamvraag, wat zit er jood onder de boot? Er zit nou glasseks onder en dat gaat wel een stuk beter. Ja, dat gaat heel goed. Dit was de start van deze dag voor de tocht over het Slettemermar. Mogelijk komen daar de eerste problemen. Grut wetter. Ja, nou, wat jullie hadden geleid en we hebben schitterend mooi water. Het waait net hut, daar is ook weinig problemen in. 4, 3, 2, 1. Een woord zijn is dat het vleugeldraagboord van de Andelaarsuitbalk 4 vooruit en liek het hars te vleien. Op het Slettemermar moet een peerboten tuiken om net een duikboot te worden. De Yellow Sensation uit België had het zwier op het Slettemermar. En vanmorgen verwachten ze nog meer wien. Mogelijk morgen dus een soort sensatie op dit mar. En je op de ier bij Sleert en werden de Andelaars. Ze vleien naar Sleert daar, maar krap om 33 kilometer in het oeren. Nanina met Natasja, ik heb hier de spulletjes bij me met voor de schoolkinderen. Waar moet ik die naartoe? Kiki, Natasja hier. Natasja voor Jan, over. Ze varen naar Drachten nu. Oké, ik ga bellen, dankjewel. Ik heb de taak om alle groepen die er zijn, dus uitslagen, wedstrijd op het water, takelen, logistiek, om dat allemaal bij elkaar te houden. Zodat ik gewoon een totale overzicht van het evenement heb. En zodat we heel goed kunnen draaien met z'n allen. Alles bij elkaar houden, dat is eigenlijk de meest belangrijke taak van mij deze week. Een protte België en Mar de Porto. Ja, zoals je ziet gaat het allemaal mooi door. Erik met Natasja. Perfect, hartstikke goed. Druk bellen, telefoneren en de Porto. En, maar dat is ook al een beetje het mooie van het evenement. Het is heel bewegelijk, er gebeurt van alles. We hadden net een team bijvoorbeeld die verkeerd gevaren was. Nou, dan hoor ik dat en dan check ik of iedereen daar aandacht voor heeft. En direct iedereen een actie te zetten die daar iets mee moet doen. Nog een stukje terrein rijden ook. We gaan nu naar het controlepunt en daar zijn een aantal boten die dus aangekomen zijn die niet voldoen aan de eisen in verband met de tijd van de proloog. En daar moeten we dus zometeen een besluit over nemen wat we daarmee gaan doen. Zo kom je nog eens ergens, hè? Ja, de binnenlanden van Friesland. Dan heb je hier een mooi kantoor. Motorkapoverleg. Dan heb ik hier een probleemgeval. Hier is de A21, die had hier om 11 uur moeten zijn. Ja. 2 minuten over 11 om precies te zijn. 3 minuten over 11, weet je, dat gun ik hem dan nog. Ja. Maar het is ondertussen 11 over 11. 16 over 11. A21 zijn Brazilianen. Ja, dus die gaan eruit. Ja. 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 Hey, your team number is A21? Yeah. The boat was too late over here. Yeah. So you have to leave now the race. The boat have to go out of the water by car to Snake
because he didn't finish at a good time. So you're out of the race? No, go. No. Come on. Take me no spaghetti bar. Sorry, we're not in the mood to have an interview. Mas não sei de problema aqui. Good luck this week. Okay, die balen. Ja, logisch. Het is natuurlijk ook heel zuur. Maar aan de andere kant, ja, vanuit de organisatie moet je gewoon doorgaan. En dan moet je soms dit soort beslissingen nemen. En dan krijgen ze voor dit eerste traject een did not finish. Dat houdt in de langzaamste boottijd plus 15%. Morgen weer een nieuwe kans. Of misschien vanmiddag nog. Dus ik ga nu snel die kant op. Dan kunnen we daar overleggen. Hoi. Bedankt. Hoi. Tot ziens. Hoi.